dan zo ver komt dat het boek zo goed als af is. Een titel bepaal je niet in het begin. Een titel bepaal je als heel de inhoud af is. En de rode draad zit erin. En dan lijst je een stuk of 10 titels op. En dan begin je je vrienden en familie te bestoken met de vraag: wat vinden jullie nu de beste titel? En ik kreeg eigenlijk van veel mensen het antwoord: die weten van je wel, het is abstract. Ik vind dat toch niet zo'n goede titel. Maar Sonja en ik, we wisten de inhoud van het boek, we kenden de inhoud van het boek en we hadden zoiets toch wel. Want die weten wat je wil is gewoon de rode draad doorheen het boek en het is gewoon de kern. Als je niet terugkeert naar de kern, naar weten wat je wil, dat buikgevoel, die innerlijke behoeftes, die diepste verlangens, die grootste dromen die je wil bereiken, ja, dan ga je automatisch richting stress of burn-out. Want dan heb je die connectie niet meer met jezelf. Dan laat je je meedrijven in die dagelijkse stroom, in die dagelijkse sleur. En iedereen die trekt aan al je armen en benen, al die patches die je moet opzetten, en je holt van het een naar het ander. En je bent veel meer bezig met het inlossen van de verwachtingen van anderen dan wat jij belangrijk vindt in het leven. Dus vandaar de titel, heel bewust gekozen, Weten wat je wil, als middel tegen stress en burn-out. Het is pas als je weet wat je wil, dat je jouw levensdromen kan voelen, kan aanvoelen, kan in kaart brengen en aan de slag kan gaan om ze te bereiken. Weten wat je wil geeft opnieuw die connectie met jezelf en het zet vooral de focus in de juiste richting. Want dat is het leuke aan weten wat je wil. Als je weet wat je wil, dan weet je automatisch ook wat je niet wil of wat je niet meer wil. En dan zet je die focus in die richting. Ik weet wat ik wil en ik ga naar mijn doel. En dit laat ik even achter mij. Vandaar, ja, Sonja wilde liever nieuwe boeken schrijven dan een boek herschrijven. En zij het ging in die richting en ik bleef daar staan. Dus dan dacht ik, oké, dan stap ik zelf naar daar. Ik weet wat ik wil en ik wil dat boek herschreven zien. En voilà, so be it. Meer levenslust en meer flow, dat voel je wanneer je gaat naar weten wat je wil. Je gaat het voelen, je gaat doelgerichte actie ondernemen. Je gaat geen actie meer ondernemen naar wat anderen van jou verwachten. Je gaat actie ondernemen richting je eigen doel. En tuurlijk kost die actie ondernemen energie. Veel mensen zeggen dat dan aan mij, maar dat kost zoveel energie. Maar waar moet ik beginnen? Ik zie dat niet zitten. Ik heb nu al geen energie. Laat staan dat ik moet beginnen werken naar doelen en dromen. En dan zeg ik vaak, het kost energie. Elke actie kost energie. Maar als je actie onderneemt in richting van je dromen, dan ga je voelen dat het je veel meer energie geeft dan dat het energie kost. Terwijl elke actie die weggaat van je doelen of dromen, die geeft maar een beetje energie, maar die kost onnoemelijk veel energie. Dus je energiebalans, waar ik het zelfs over ga hebben, en die zo fundamenteel belangrijk is, gaat automatisch beter in zijn evenwicht komen als je actie onderneemt richting je dromen.